Nou, dit is een groep met mensen die het liefst oerdijs jongen wil maken. Hoor. En ze komen overal bij. Ze horen van jongen, maar ze horen ook van contact. En het sociale. Mijn maar even koffie drinken, er kan biljart op de achtergrond. Dat is echt heel belangrijk. En we studeren allerlei leuke materiaal in, heel breed repertoire. Elke tiisdagmorgen zongt het Oerdijskoor in muziekskolen Open Strijen in Dokkum. Het koor bestaat nu 6 jaar en had intussen zo'n 45 mensen uit de regio. En dat wie als traditionele koren en muziekverenigingen het drega. Tonkenskoor is correct ophouden en ik krijg het eerst een nightjerk. Maar de jaren daarvoor ben ik een hele prutte koren ophouden. Het koor uit mijn eigen dorp is ook gestopt, hier. Dus en weer hem vroeger alles aan hem. Echt elk dorp hier een koor en dat is nou net meer zo. Ik vind dat lastig om te zeggen waarom als dit wel werkt en een gewoon koor net. Het gaat me vreselijk aan het hart dat koren omvallen. Ik denk dat dit een beetje oren functie ik had. Dit is toch wat vanuit een oren insteek. Het gaat net om op het allerhoogste niveau jongen of weet ik veel wat. Nee, het is meer gewoon gezellig bij me gekomen en we jongen ik nog. Het toon van de man is... In Dokkum werken die oren opzet. Gewoon mensen die het iets bij reguliere verenigingen zitten, binnen no fanatiek bij het Oerdijskoor. Ik zong mijn hele leven al. Ik zong eigenlijk al 60 jaar, denk ik. In alle soorten. De tonkenskoor, opera, musical. Shanties had ik zong. En toen kwam dit op mijn paard. Dit is echt leuk. Maar hoe kan het nou dat traditionele koren en verenigingen het zo drega? Corona had natuurlijk echt een heel grote rol spelen. En de jeugd had oren, interesses. Met een bepaalde tien, dan is het zo. Dat kun je net keren, denk ik. We hadden in de coronatijd hebben we dus een beetje stilstaan. Maar toen de mensen weer waarom kwamen, zeiden ze echt van, we hadden dit zo mist. Het contact met waar en mijn was jongen en plezier maatje en koffie drinken. Even bijpraten. Daar hebben ze toch echt heel erg behoefte om. En dat is nou eigenlijk volle meer.